Dokkum krijgt er een tweede volleybalclub bij. VC Sparta tekende vreed officieel de papieren en is zoentitiert een club. VC Sparta zal takken seizoen met 2 teams uitkomen in de eerste klasse. Een nieuwe stap dat de oprichters bewust verkeersen hadden. Wij komen ook al bij verschillende verenigingen bij en om nou bij een vereniging aan te sluiten dat hier ook kind, daar heb ik verschillende aanboden gewoon. Maar we hier iets van uw visie is wel vrij specifiek, echt gericht op jeugd en daar wil ik alles wat van. En ja, dan is het gewoon heel lastig om binnen een bepaalde visie al aan te sluiten. Dus wij hier iets van, nou dan doen we het op je eigen manier. En daar komt VC Sparta uit. Ik ben benaderd door Meijnerd Paul, een van onze coach-trainers. En die is om in contactgegevens kwam via spelers van Ljouwert, VC 048. En zodoende wat ben ik weer teruggegaan bij volleybal, want ik wil in eerste instantie stoppen. Maar hij hier toch wel een beetje mijn vlam een beetje opwakkeren. En zo ben ik bij je kan. Sportclubs hebben het de dij dreig. Er is een vrijwilligerstekort en de kosten gaan omheeg. Maar daar maakt de nieuwe volleybalclub haar net druk om. Wij zijn alle keer in deze vereniging stappen met hetzelfde idee. En dat is wie wil investeren in de toekomst. En daarna is we zelf gewoon natuurlijk lekker volleyballen. En iedereen had er een bewuste keuze maken van hey, op het moment dat we naar een vereniging starten, dan moeten we daar in bepaalde taken vervullen. Nou, zo ben ik vastzetter worden en zo geven we dat meisje al gewoon oppakken van komend seizoen. VC Sparta wil investeren in de jeugd. Of er dit seizoen al een jeugdteam starten zal, is nog afwachtje. Wel beginnen er dus 2 teams die echt een duidelijk doel willen willen. Je hebt hier natuurlijk promotieklassen spelen. Daar is een deel van de vereniging nou voor het seizoen ook al in spelen had. Alleen in verband met de plaatsing van bepaalde ploegen in bepaalde niveaus is dat net altijd mogelijk. Dus het doel is dit seizoen in principe zo snel mogelijk kampioen worden. En uiteindelijk was natuurlijk een bepaald uithangbord creëren voor de vereniging. Dus het mooiste is hoe dat wij uit het seizoen tweede divisie spelen. Dat we daarmee meestal naar de vereniging lopen. Nou, en als een grote vereniging haast mij een bepaald team wat echt er met kappenskouders bovenuit steekt, ja dat lukt meestal.